Het eerste filmpje van hoofdstuk 3 was een vrij lang filmpje. Ik ben heel uitgebreid ingegaan op de politiek en de religie en ik zal nu proberen om het op het economische vlak wat korter te houden. En dat kan ook, want we gaan nu weer vooral kijken naar de Republiek en Engeland en Frankrijk blijven eigenlijk buiten beschouwing. Dat zagen we bij de andere hoofdstukken ook al. Hoofdstuk 3 heet Een Gouden Eeuw. En dat is een gouden eeuw op zowel cultureel, politiek, maar ook zeker economisch gebied. De economie groeit enorm hard in de Nederlanden. En de vraag is natuurlijk hoe dat kan. En die gouden eeuw die valt ongeveer tegelijkertijd met de 17e eeuw. Dat houden we dus ook maar even aan nu. En in die 17e eeuw zien we de handel van de Republiek enorm groeien. We hadden in het vorige hoofdstuk al gezien dat er een steeds groter handelsnetwerk ontstond voor de Nederlanders. En dan met name de Hollanders en de Zeelanders. Dat begon met die moedernegotie, die graanhandel uit het Oostzeegebied. Maar langzamerhand kwamen daar ook andere handelsgebieden in Europa bij. En je ziet hier op het kaartje al hoeveel de Republiek in 1636 importeert. Hoeveel producten ze dus uit andere landen naar zich toe halen. De handel die blijft in die 17e eeuw dan ook alleen maar groeien. En dat doet hij eigenlijk op twee gebieden. Aan de ene kant zien we gewoon de handel in volume toenemen. Er wordt dus steeds meer gehandeld. In steeds grotere aantallen, steeds grotere volumes dus. Maar aan de andere kant zien we ook dat de handel letterlijk groeit in die zin dat er op steeds meer plaatsen op de wereld door de Nederlanders gehandeld wordt. Ik zei net al, in heel Europa komen de Nederlanders dus in die 17e eeuw. Maar je ziet daar links op dat kaartje ook Oost-Indië staan met een pijltje dat eigenlijk van de kaart afloopt. De Nederlanders gaan ook deelnemen aan de intercontinentale handel. Ze gaan in die 17e eeuw ook buiten de grenzen van Europa handelen. We zullen nu eerst eens even gaan kijken naar het centrum van die handel. En dat is Amsterdam. Amsterdam wordt in die 17e eeuw het centrum van de wereldhandel. En ook wel, zoals in het boekje wordt gezegd, het centrum van het handelskapitalisme. En dat is een begrip, vandaar ook weer dik gedrukt. En dat verdient wel enige uitleg. En dat begrip dat bestaat uit twee woorden eigenlijk. Handel en kapitalisme. En het gaat natuurlijk vooral om dat laatste woord, kapitalisme. Want dat is de kern en handelskapitalisme is slechts een vorm van kapitalisme. We zullen eens even gaan kijken wat dat is, handelskapitalisme. We hebben dus een handelaar. Die heeft een handelsbedrijf. Dat zien we hier in dat bruine vierkantje staan. Dat stelt zijn bedrijf voor. Die handelaar die probeert natuurlijk net als ieder andere persoon met een bedrijf zoveel mogelijk winst te maken. Nou, dat lukt hem. En dan kun je twee dingen doen met je winst. Je kunt zeggen van, nou heb ik wel genoeg geld verdiend. Nou ga ik lekker rentenieren. Ik ga lekker nooit meer werken en genieten van mijn geld. Maar dat deed een kapitalist deed dat eigenlijk niet. Nee, wat doet zo iemand? Die pakt een gedeelte van zijn winst en die investeert hij opnieuw in zijn bedrijf. En dat doet hij zodat zijn bedrijf verder kan groeien. Nou ja, en als het bedrijf dan verder groeit, dan maakt dat bedrijf natuurlijk weer meer winst. En als je dan opnieuw een gedeelte van je winst pakt en je herinvesteert dat weer in je bedrijf, dan groeit je bedrijf weer groter, waardoor je uiteindelijk nog meer winst maakt. Dat is eigenlijk wat kapitalisme en in dit geval handelskapitalisme inhoudt. Het herinvesteren van de winst om je handelsbedrijf verder te laten groeien. Oké, dat zien we dus in Amsterdam heel sterk. Dat zien we ook in andere Hollandse en Zeeuwse steden. Daar zijn heel veel handelaren bezig om hun bedrijf maar steeds verder uit te breiden. En in Amsterdam komt het stadsbestuur dan ook op het idee om die handelaren tegemoet te komen. Zij willen zoveel mogelijk handelaren naar Amsterdam toetrekken, want dat is goed voor de economie. En daardoor besluit het Amsterdamse stadsbestuur tot het oprichten van twee belangrijke financiële instellingen die we hieronder zien. Linker, dat is de zogenaamde Amsterdamse Wisselbank die in 1609 wordt opgericht. Niet de allereerste bank ter wereld, wel een van de eerste. En wat kun je daar doen als handelaar? Je kunt daar je geld veilig bewaren, je kunt daar je geld omwisselen tegen andere geldsoorten. Je kunt er geld van de ene rekening naar de andere overboeken en je kunt er geld lenen. Kortom, een wisselbank maakt het makkelijker om aan geld te komen en om je geld veilig te bewaren. En dat is natuurlijk heel erg aantrekkelijk voor handelaren. En daardoor komen er ook steeds meer handelaren naar Amsterdam toe. Op het plaatje rechts zien we een gedeelte van de zogenaamde koopmansbeurs. En dit was de eerste permanente handelsbeurs ter wereld. Hier konden handelaren elkaar iedere dag treffen om producten van elkaar te kopen of om juist zelf producten te gaan verkopen. En doordat er zo'n plaats was, zo'n koopmansbeurs, wisten die handelaren dat ze ook altijd wel iemand zouden kunnen vinden die geïnteresseerd was in hun partij. En omdat die beurs er dus was,
werd Amsterdam weer extra aantrekkelijk voor handelaren om naartoe te komen. In Amsterdam komt uiteindelijk ook het hoofdkantoor van de Verenigde Oost-Indische Compagnie te liggen, die in 1602 wordt opgericht. En dan gaan we even kijken naar het tweede gedeelte van die groei van de handel die ik net noemde, namelijk de groei in gebieden, zeg maar. De Nederlanders gaan niet alleen binnen Europa handelen, maar gaan nu ook buiten de grenzen van Europa kijken. En ze gaan eigenlijk de Spanjaarden en de Portugezen achterna, die als eerste op ontdekkingsreis zijn gegaan en rijk werden van onder andere de specerijenhandel met Azië. Nou ja, dat rijk worden van die specerijenhandel, dat was iets wat de Nederlanders natuurlijk ook wel graag wilden. En in 1596 lukt het een aantal Nederlandse schippers voor de eerste keer om op Java aan te komen in Azië en om daar zelf specerijen te halen. Die schippers, die handelaars, die hebben daarvoor samengewerkt. Ze hebben samen een compagnie opgericht. Een bedrijf waarin ze eigenlijk gewoon samenwerken, waarin ze compagnons waren. En doordat het die handelaren lukt, denken meer Nederlandse handelaren van hé, dat willen wij ook wel. En ze richten ook allerlei compagnieën op die gaan proberen om handel te gaan drijven met Azië. Het gevolg daarvan is dat al die Nederlandse compagnieën eigenlijk concurrenten van elkaar worden. En dan grijpen de Staten-Generaal en de raadspensionaris Johan van Oldenbarneveld in. En zij zeggen van hé, al die compagnieën die concurreren elkaar alleen maar kapot. Er moet gewoon één Nederlandse compagnie komen. En dat wordt de Verenigde Oost-Indische Compagnie. En die Verenigde Oost-Indische Compagnie is een bedrijf dat dus handelt in het gebied dat we hier op het kaartje zien. En dat is dus eigenlijk het hele gebied ten oosten van Kaap de Goede Hoop, het zuidelijkste puntje van Afrika. Het is dus een bedrijf dat met name handelt in Azië. En nou, je ziet daar op dat kaartje in het oranje de gebieden die die VOC in handen kreeg. En die rode stippen, dat zijn allemaal plekken waar die VOC handelsposten had. Die VOC was een zogenaamd publiek-private organisatie. Oftewel een particulier bedrijf dat ook overheidstaken heeft. Een bedrijf dus eigenlijk dat aan de ene kant een gewoon bedrijf is, een economisch doel heeft. Maar aan de andere kant dus ook overheidstaken heeft, oftewel ook politieke bevoegdheden heeft. Nou, we gaan die twee eens even gewoon af. De economie. De VOC was dus het enige Nederlandse bedrijf dat handel mocht drijven met Azië. Zij hadden dus het monopolie op die Nederlandse handel met Azië. Welke producten haalden zij daar vandaan? Dat zijn eigenlijk de volgende. De belangrijkste producten waren dus die specerijen, waar onder andere de Portugezen ook heel erg rijk van waren geworden. Chinese zijde werd er gehaald. En Chinees porselein bijvoorbeeld. En dat bedrijf kreeg haar kapitaal bij elkaar via aandelen. Iedereen kon een stukje van die VOC kopen, geld geven dus eigenlijk aan de VOC, en ze deelden dan ook allemaal mee in de winst. Dat was uniek in de wereld. En dat was niet het enige unieke aan die VOC, het andere unieke eraan was dus dat dat bedrijf ook politieke macht kreeg. En die politieke macht bestond uit het volgende. Die VOC mocht die overzeese handelsposten, die rode stippen op de kaart, en de overzeese koloniën, die oranje gebieden op de kaart, zelf besturen. Daarnaast mocht de VOC, of vertegenwoordigers van de VOC, mocht ook verdragen afsluiten met vorsten in Azië. En een laatste politieke bevoegdheid die de VOC had, was het feit dat ze ook soldaten in dienst hadden. Ze hadden dus ook eigenlijk een eigen leger. Ze zouden zelf oorlog kunnen gaan voeren als ze wilden. En dat deden ze soms ook tegen bijvoorbeeld de Portugezen en de Engelsen die daar ook handelden. Of tegen lokale vorsten die niet met de VOC mee wilden werken. Oké, de VOC is ook een goed voorbeeld van handelskapitalisme. En het is dus een publiek-private organisatie. Maar het is niet de enige publiek-private organisatie die er in de Nederlanden opkomt in de 17e eeuw. Want een tweede grote bedrijf is de zogenaamde West-Indische Compagnie. Die juist niet in Azië gaat handelen, maar juist in West-Afrika en Amerika gaat handelen. Nou, en ook dit is dus een publiek-private organisatie, heeft dus zowel economische als politieke bevoegdheden en die zullen we ook weer eens even op een rijtje zetten. Nou ja, dit bedrijf heeft dus het monopolie op de Nederlandse handel met West-Afrika en Amerika. De belangrijkste producten van de WIC zijn de volgende. Zilver, dat uit de Zuid-Amerikaanse zilvermijnen wordt gehaald. Slaven die van West-Afrika naar Amerika worden vervoerd. En de plantageproducten zoals bijvoorbeeld suiker die die slaven in Amerika gaan verbouwen. En daarmee neemt de WIC ook deel aan de zogenaamde driehoekshandel.
Die driehoekshandel die zie je hier nu op het kaartje verschijnen en die ziet er als volgt uit. Vanuit Europa werden er allerlei producten naar West-Afrika vervoerd, zoals bijvoorbeeld textielproducten en wapens. En aan de West-Afrikaanse kust, in de zogenaamde slavenforten, werden die producten geruild tegen slaven. Die slaven werden vervolgens over de Atlantische Oceaan naar Amerika gebracht. En daar moesten zij werken op die plantages en die producten die daardoor die slaven verbouwd werden, die werden weer terug naar Europa vervoerd. En dat is de zogenaamde driehoekshandel. Oké, net als de VOC kreeg ook de WIC haar kapitaal vooral door aandelen. Dus je ziet eigenlijk dat er een heleboel overeenkomsten zijn tussen de VOC en de WIC. De opzet van de bedrijven is eigenlijk hetzelfde. De producten zijn dus anders, maar er is nog een heel ander groot verschil tussen de VOC en de WIC. Want nog meer dan de VOC had de WIC een duidelijk politiek doel. Dit bedrijf wordt opgericht in 1621. Het 12-jarig bestand, die 12-jarige vrede met Spanje is dan verlopen. En het belangrijkste politieke doel van de WIC is dan ook om Spanje dwars te zitten. En daarom heeft de WIC eigen soldaten. En die soldaten die nemen deel aan de kaapvaart tegen Spanje. Spanje had enorm grote gebieden in Amerika veroverd, haalde heel veel zilver daar uit de mijnen en werd daar heel erg rijk van. En de WIC moest proberen om die Spaanse zilvervloot om die te kapen. Ja, en daarnaast zien we dus ook nog een laatste politieke bevoegdheid, dat ook vertegenwoordigers van de WIC de handelsposten en de koloniën zelf mochten besturen. En ook mochten zij zelf verdragen afsluiten met lokale machthebbers. Maar nogmaals, meer nog dan de VOC had de WIC dus duidelijk een politiek doel, namelijk die kaapvaart tegen Spanje. En dat bleef tot 1648, tot het einde van die 80-jarige oorlog, bleef dat ook het belangrijkste doel. Maar dat zorgde er dus ook meteen voor dat de handel van de WIC nooit echt goed van de grond kwam. De kaapvaart belemmert de handel van de WIC heel erg sterk. Nou ja, wat vonden andere landen hiervan? Dat die Hollanders zomaar deel gingen nemen aan die handel in Azië en Amerika en dat ze bijvoorbeeld aan kaapvaart gingen doen. Nou ja, met name de Portugezen en de Spanjaarden die dat als eerste gingen doen, die handel met Azië en Afrika, die waren daar natuurlijk niet blij mee. En ook de Engelsen, grote concurrenten, die zagen dat niet zo zitten. Maar toch zeiden de Nederlanders, hebben wij daar recht op? Toen de VOC in Azië kwam, kwamen zij meteen in oorlog met de Portugezen die daar veel gebieden hadden. En de VOC besloot om advies te vragen aan een rechtsgeleerde, Hugo de Groot. En Hugo de Groot, we zien hem hieronder, die schreef het werk Mare Liberum, oftewel de Vrije Zee. En daarin bepleit hij Hugo de Groot eigenlijk dat, zoals de titel van het werk al zegt, een zee van niemand is. Ieder land mag over de zee varen en mag dus over zee handelen. En dat werk, dat is dus een legitimatie voor die VOC om te zeggen, hey Portugal, hey Engeland, wij mogen hier ook gewoon handelen. De zee is van iedereen, de zee is vrij. Dan kijken we als laatste nog even snel naar Engeland en naar Frankrijk. In Engeland zien we dat er ook een Oost-Indische compagnie op wordt gericht. De East India Company, waarvan we hier het logo zien. En dat bedrijf is eigenlijk vergelijkbaar met de VOC. Ook dit is een publiek-private organisatie met dus zowel politieke als economische bevoegdheden. Maar die East India Company was minder succesvol dan de Verenigde Oost-Indische Compagnie. En sowieso was de handel van de Engelsen, maar ook van de Fransen, veel minder succesvol dan die van de Nederlanders. De Republiek bleef een voorsprong houden op Engeland en Frankrijk. En ik zet als laatste nog even snel de belangrijkste redenen daarvoor op een rijtje. Als we naar de Republiek gaan kijken, dan zien we dat dat een heel klein landje is en die kleinschaligheid die zorgt ervoor dat men heel gemakkelijk met elkaar kan samenwerken omdat er heel snel contacten worden gelegd tussen de kooplieden, de handelaars en de regenten, de politieke bestuurders. Sterker nog, vaak kwamen die mensen uit dezelfde familie of waren die regenten ooit zelf ook koopman geweest of waren ze dat misschien wel nog steeds. Maar doordat het een klein landje is, kan men gemakkelijk samenwerken. En bovendien zagen we dat het volume van de handel toenam. En hoe kwam dat? Nou ja, eigenlijk omdat de Nederlanders in allerlei soorten producten handelden. Zowel in dure luxe producten als in gewoon simpele verbruiksgoederen zoals bijvoorbeeld graan en hout en dat soort zaken. En dat zorgde ervoor dat het volume van de handel steeds
verder groeit. Nou, hoe zit dat dan met Engeland en Frankrijk? Dat zijn veel grotere landen die bovendien nog steeds in opbouw zijn. De Engelse en de Franse vorsten zijn nog steeds bezig om de staat te versterken om het land op te bouwen. En daardoor zijn die landen gewoon nog niet zo sterk. En dat zorgt er ook voor dat dat kleine landje, de Republiek, heel lang mee kan doen. En een tweede reden waarom de Republiek een voorsprong blijft houden in die 17e eeuw op Engeland en Frankrijk, is dat de Engelsen en de Fransen ook veel handelen, maar dat zij dat vooral in luxegoederen doen. En dat zorgt ervoor dat het volume van hun handel minder groot is en dus ook minder snel groeit.